Ik ben Rolf Hakking, ik werk bij het Regionaal Historisch Centrum Limburg en vandaag ga ik iets vertellen over Karl Marx en zijn relatie met Maastricht. De meeste mensen weten wel wie Karl Marx was of hebben in ieder geval van hem gehoord. Heel bekend is ook de titel van zijn belangrijkste werk, Das Kapital. Deze 19e-eeuwse Duitse denker heeft een enorme invloed gehad op de politieke filosofie, de sociologie en de economie. Hij was een van de grondleggers van de internationale arbeidersbeweging en de centrale figuur in de geschiedenis van het communisme en het socialisme. Op zijn ideeën en op die van zijn vriend Friedrich Engels is het Marxisme gebaseerd. Karl Marx werd in 1813 in Trier geboren, als zoon van de advocaat Heinrich Marx. Gedurende zijn bewogen leven woonde en werkte hij achtereenvolgens in Duitsland, in Frankrijk, België en heeft ook een hele tijd in Engeland gewoond. Hij kwam ook vaker in Nederland, want zijn tante woonde in Zaltbommel en zijn zus woonde in Maastricht. In het pand aan de Bouillonstraat woonde zijn 1,5 jaar oudere zuster Sophie. Het was het ouderlijk huis van een man, Willem Robert Schmalhausen, en toen ze trouwden betrok zij samen met hem de woning en ze kregen hier 4 kinderen. Daarom werd ter gelegenheid van de 100ste sterfdag van Karl Marx op dit huis deze plaquette aangebracht met de beeltenis van Karl Marx en de tekst: Karl Marx, 1818 tot 1883, revolutionair en schrijver van het Kapitaal, logeerde hier bij zijn zuster Sophia van 19 maart tot 7 april 1865. De data op de plaquette die kloppen dus wel ongeveer, maar het is de vraag of hij een onafgebroken periode bij zijn zus is geweest. In ieder geval staat vast dat hij op 1 april bij zijn oom en tante in Zaltbommel was. Op 24 april 1875 stond een merkwaardig berichtje in de Limburger Courier. Het bekende hoofd der beruchte internationale, de heer Karl Marx, bevindt zich sedert enige dagen hier ter stede. Dit bezoek geldt een zuster van de heer Marx, een zeer geachte dame al hier. Dat Marx hier gelogeerd zou hebben, vond ik een heel erg interessant gegeven. Als archivaris wilde ik ook heel erg graag weten of dat ergens in de archieven terug te vinden was. Ik heb dat onderzoek al 10 jaar geleden gedaan en het had opmerkelijke resultaten. Vandaag gaan we dat onderzoek nog eens overdoen, maar nu met de camera erbij. Ik heb al een heel onderzoek in het politiearchief gedaan, maar daar heb ik niks gevonden over maatregelen die met de komst van Karl Marx te maken hebben. Ik ga nu in het bevolkingsregister kijken of zijn zus inderdaad op de Bouillonstraat heeft gewoond. Hier in het bevolkingsregister van 1860 tot 1880 doorloopt, heb ik het gezin gevonden. Ze woonden inderdaad aan de Bouillonstraat, maar wat heel opmerkelijk is, en dat zou betekenen dat die plaquette niet klopt, of in ieder geval die tekst op die plaquette niet klopt, dat is dat Willem Robert overlijdt in 1862 en in 1863 al verhuist Sophia naar de Wolfstraat, om vervolgens in 1864 naar de Markt te verhuizen, waar ze tot 1866 blijft wonen. Daarna verhuist ze nog eens naar de Grotegracht en dan nog eens naar de Tongensestraat. En als ik naar die data kijk, dan was die keer dat Marx in maart, april 1865, wat op de plaquette staat, bij haar was, toen woonde ze op de Markt nummer 1174. Dus 1174 en dat is in de huidige straatnummering nummer 1.
Terwijl in 1875, dus dat bezoek wat in de krant genoemd stond, op 24 april, toen woonden ze op de Tongersstraat. Dus dat betekent, de plaquette staat al jarenlang op de verkeerde plaats. Marx was in 1865 op de Markt en in 1875 op de Tongersstraat.